plusieurs fois. Dus de vermenigvuldigende hand is als je amen meerdere keren Et zegt. qu'en disant ce amen multiplié, En als je die amen meerdere tu keren vois que la zegt, surabondance arrive dans ton en dan gaat de overvloed Est-ce que quelqu'un peut donner un amen En multiplié kan ce iemand matin? La parole de Dieu dans le livre de Josué, le En ik chapitre zou graag 24. hebben dat je het boek van Jozua neemt in hoofdstuk 24 Josué, le chapitre 24, le verset 14 en vers 14 à 15. tot 2. Je lis la parole du Seigneur si tu as trouvé. Josué, le chapitre 24, Jozua 24 le verset 14 à 15. vers 14 tot 15. Je vous relis la parole de Dieu. Maintenant, craignez l'Éternel et servez-le avec intégrité et fidélité. Faites disparaître les dieux qu'ont servi vos pères de l'autre côté du fleuve et en Égypte et servez l'Éternel. Verset 15. Et si vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel, choisissez aujourd'hui qui vous voulez servir. Ou les dieux que servaient vos pères au-delà du fleuve, ou les dieux des Amoréens dans le pays desquels vous habitez. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Heb daarom diep ontzag voor de Heer en dien hem oprecht en trouw. Doe de afgodsbeelden die uw voorouders aan de Eufraat en in Egypte vereerden voor altijd weg. Aanbid alleen de Heer. Maar als u de Heer niet wilt gehoorzamen, besluit dan vandaag nog wie u wel wilt gehoorzamen. Zullen dat de goden van uw voorouders aan de overzijde van de Eufraat zijn, of de goden van de Amorieten in dit land? Maar ik en mijn gezin, wij zullen de Heer dienen. Alléluia. Amen. Seigneur, merci pour ta parole. Heer, dank u wel voor uw woord. Et tu nous fais du bien. En voor uw zalving, Dans le doet nom de ons goed. Jésus. In de naam van Jezus. Amen. Amen. J'aimerais vous raconter une histoire. En ik zou je graag een verhaal vertellen. Il s'agit d'un homme Het gaat over een man, sportif een sportieve man. qui s'entraîne En die veel des jours oefent. sur des jours, En dagen op des dagen. semaines sur des semaines. En weken op weken. Et le jour de la course, En de dag van de il se met en wedstrijd ligne avec les autres. zet hij zich op de lijn met de anderen. Et il arrive à la ligne d'arrivée. En hij komt aan het eindpunt. Il arrive le premier. En hij is de eerste. Mais malheureusement, Maar spijtig genoeg, le comité d'organisation het organisatieteam a refusé de lui donner le trophée. heeft geweigerd om hem een trofee te geven. Pourquoi? Waarom? Parce qu'il s'est entraîné. Omdat hij zich had voorbereid. Il a développé son potentiel. En hij heeft zijn potentieel vergroot. Mais il lui a manqué une chose. Maar hij had één ding gemist. Il ne s'est pas inscrit au concours. Hij heeft zich niet ingeschreven in de Donc il ne wedstrijd. faisait pas partie officiellement Dus de la course. officieel hoorde hij niet bij de wedstrijd. Alléluia. Amen. La question que je veux te poser ce matin. En de vraag dat ik jou wil stellen deze Est-ce que tu ochtend. fais partie de la course? Hoor je bij de wedstrijd? Voyez-vous? Amen. Ils sont arrivés à la ligne d'arrivée. En kijk, ze zijn aan het eindpunt Et ils ont geraakt. dit à Jésus, En ze hebben gezegd tegen nous avons Jezus, chassé des démons. we hebben demonen Nous avons weggejaagd. guéri des We malades. hebben zieken Nous avons genezen. accompli de grandes choses. We hebben grote dingen Jésus dit, gedaan. mais consultez les registres. Maar Jezus zegt, laten we kijken in de boeken, in de registers. Il n'a pas retrouvé leur nom. En hij heeft hun naam niet Il dit, je teruggevonden. ne vous connais pas. En hij heeft gezegd, ik ken jullie niet. Est-ce que Jésus te connaît? En kent Jezus jou? Yes. Écoute, beaucoup de personnes pensent qu'ils connaissent Dieu. En veel mensen denken dat ze God kennen. Mais la vérité, c'est qu'en réalité, Maar de waarheid is dat in c'est realiteit, Dieu qui te connaît. het is God die jou Et kent. Dieu sait comment tu En es. God weet hoe dat je Dieu sait bent. de quoi tu es Hij capable. weet Et wat Dieu mogelijk sait is ce voor qu'il jou. veut faire avec En toi. hij weet wat hij met jou wil Comment est-ce doen. que tu peux décider de toi-même Hoe kan je beslissen voor jezelf? ce que tu peux faire pour Dieu? Wat je voor God kan doen? Laisse-moi te dire que tu ne peux rien faire pour Dieu. Laat me jou zeggen dat je niets voor God kan Non, doen. ce n'est pas possible. Nee, dat kan niet. Mais Dieu peut faire quelque Maar chose God pour kan toi. iets voor jou doen. Et mieux, Dieu peut faire quelque chose avec En toi. beter nog, God kan iets met Le jou Seigneur doen. m'envoie te dire ce En matin, de Heer stuurt mij om jou te zeggen, craignez l'Éternel vrees de Heer et servez-le. en dien hem. Voyez-vous, il dit d'abord de craindre En l'Éternel. hij zegt eerst om de Heer te Avant de le vrezen, servir. zelfs voordat je hem kan Tu dienen. peux faire beaucoup de Je choses kan veel dingen doen. et tu ne recevras
recevras pas de En je récompense. zal geen beloning Parce que tu krijgen. ne l'as pas Waarom? fait Omdat je het niet hebt avec la gedaan crainte de met de l'Éternel. vrees van de Heer. Le Seigneur a besoin De de Heer toi. heeft jou nodig. Il veut que tu le Hij serves. wil dat je hem Mais dient. comment vas-tu Maar hoe servir? zal je hem dienen? Est-ce que tu vas Zal servir je hem dienen? avec la crainte de Dieu, Met de vrees van God. avec l'intégrité? Met integriteit. Voilà ce que le Seigneur attend. En dat is wat de Heer wil. Le message de ce matin est simple. De boodschap van deze Parce que je namiddag veux is prier avec toi. volgende. Want ik wil bidden met Je jullie. voudrais que le Saint-Esprit En te ik zou willen remplisse. dat de Heilige Geest jou Que vult. tu puisses être équipé. Dat je bewapend kan Ce à zijn. quoi le Seigneur t'a Voor appelé. wat de Heer jou heeft C'est geroepen. pourquoi je voudrais que tu notes En simplement. daarom zou ik willen dat je gewoon maar Il faut opschrijft. servir Dieu Je moet de Heer avec dienen intégrité. met eerlijkheid, Avec fidélité. integriteit, met trouw. Il dit donc, Dus hij zegt si dus, tu veux être intègre als je integer wilt et zijn fidèle, en trouw, il faut que tu fasses un choix. dan moet je een keuze maken. C'est là que tout se complique. En daar wordt alles moeilijk. Dis à celui qui est à côté de toi, En zeg tegen degene die naast jou tu as un staat, choix à faire. je hebt een keuze dat je moet maken. Dis-le encore. Zeg het nog een keer. Je moet een keuze maken. Si tu l'as dit à ton voisin de Als je het droite, zegt alors dis-le à ton tegen voisin de die van de gauche. rechterkant, zeg het dan ook aan de linkerkant. Je hebt een keuze dat je moet maken. Touche-le dessus. En raak hem aan en zeg, Tu as un je choix à hebt een faire. keuze dat je moet maken. Je t'encourage encore. Dis, En ik bemoedig il je y a dan. une décision que Het tu is dois een prendre. beslissing dat je moet nemen. Alléluia. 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 Est-ce que quelqu'un veut servir Jésus? En wilt ik iemand de Heer dienen, Jezus dienen? Écoute, Luister, si tu sers Dieu als je God de dient toi-même, van je uit jezelf, à part, apart, comme tu veux, hoe dat je zelf tu n'es wilt, pas inscrit, dan ben je niet tu n'es pas ingeschreven. reconnu, Dan ben je niet tu verras herkend. beaucoup de Je choses, zal veel dingen mais le doen, royaume de Dieu ne maar te connaît pas. het koninkrijk van God zal je C'est niet pourquoi kennen. avant de Het commencer is à daarom, servir, voordat je begint te tu dienen, dois d'abord faire preuve de crainte de l'éternel. dan moet je eerst laten zien dat je de Heer vreest. Dat je trouw bent aan hem. De soumission, Van onderwerping. d'obéissance. Van gehoorzaamheid. C'est en cela que le Seigneur te reconnaît. En daarin herkent de Heer Et jou. lorsque tu commences maintenant à servir, En als je dan begint te dienen. celui que ta Bible appelle le rémunérateur, En degene dat de Bijbel de hernieuwer noemt. il se souviendra de toi. Hij zal zich van jou herinneren. Je ne sais pas ce que tu as déjà fait En jusqu'à ik weet maintenant. niet wat je al gedaan hebt tot op de dag van La vandaag. question que je voudrais te Maar poser, de vraag dat ik zo jou zou est-ce que willen tu l'as stellen. fait Heb je het gedaan? avec fidélité? Met trouw. Est-ce que tu l'as fait avec Heb je intégrité? het gedaan met integriteit? Alléluia. Amen. Tout à l'heure, on va prier le Saint-Esprit Straks gaan we bidden en de va Heilige Geest confirmer la grâce qu'il a mis dans ta vie. zal de genade bevestigen dat hij in jouw leven heeft Et pour gezet. donner un exemple, on dira, bon, on va mettre sur pied un groupe d'intercession de prière. En om bijvoorbeeld een voorbeeld te geven, kunnen we misschien een groep van voorbidders Tu vas prier tous plaatsen. les dimanches 30 minutes avant le culte. Die elke zondag zal bidden 30 minuten voor de Mais dienst. lorsque nous allons commencer, Maar als we gaan beginnen, est-ce que tu seras fidèle? zal je trouw zijn. Beaucoup de personnes veulent servir, En vele mensen willen mais ils dienen, n'ont pas appris la fidélité. maar ze hebben de trouw niet Et geleerd. comme ils n'ont pas appris la En fidélité, omdat ze de trouw niet hebben geleerd, avant de commencer le service, voordat de dienst begint, ils commencent bien, beginnen ze goed, mais ils ne vont pas loin. maar ze gaan niet ver. La fidélité De trouw, te permet d'aller loin. dat zorgt ervoor dat je ver kan gaan. L'intégrité Integriteit te permet de demeurer dans le chemin. zorgt ervoor dat je kan De ne blijven op pas de te weg. corrompre. Om niet aan de zijkant te C'est gaan. pourquoi celui qui doit servir Dieu En daarom degene die de Heer moet doit être dienen, intègre. moet integer La zijn. Bible dit, De Bijbel il zegt, doit être mari d'une seule femme. hij moet een man zijn van Il één doit vrouw. craindre l'éternel. Hij moet de Heer vrezen. Alléluia. Amen. Il y a un caractère qui accompagne celui qui sert Dieu. Er is een karakter die meegaat met degene die de Heer C'est dient. pourquoi je voudrais que tu comprennes En het is ceci. daarom dat ik graag zou hebben dat je dit begrijpt. Beaucoup de personnes courent. Vele personen lopen. Et quand ils courent, ils vont En als vite. ze lopen, dan gaan ze snel. Mais ceux qui marchent, Maar degenen die wandelen, ils vont loin. ze gaan ver. Peut-être que tu as l'impression que d'autres personnes sont en avance sur En toi. soms heb je het gevoel dat andere mensen voor jou zijn. Parce que tu as choisi d'être enfant de Dieu. Omdat je gekozen hebt om kind van God te Tes zijn. amis sont en train d'avancer. En jouw vrienden zijn aan het vooruit Ils sont gaan. en train de vivre de bonnes choses. En ze zijn apparentes. goede dingen aan het leven. Et toi, tu as l'impression que ta En vie jij est hebt en het retard. gevoel dat jouw leven te laat is. Mais laisse-moi te dire, Maar laat me jou zeggen. même quand Dieu tarde, Zelfs als God op zich laat wachten, il n'est pas en retard. is hij niet te laat. Et lorsque tu marches, En als je wandelt, tu vas loin. dan ga je ver. C'est pourquoi la Bible dit, En daarom zegt de
Bijbel. Dans la vallée de l'homme de la mort, Ook al in de vallei van David ne Dorheid, court pas, dan was David niet aan het rennen. il marche. Hij wandelde. Avec la Weet encore pu niet, pardonner. omdat er een situatie was voor degene dat u nog niet heeft kunnen vergeven. Mais si tu acceptes de servir Dieu volontairement Maar et als avec je obéissance, aanvaardt om God te dienen, vrijwillig en met gehoorzaamheid, Jésus va vivre en toi. zal Jezus in jou Et leven. ce qui était impossible de Dieu. En va wat possible. onmogelijk was, zal mogelijk worden. Troisième chose. En het derde ding. Donc nous pouvons servir volontairement. Dus we kunnen vrijwillig dienen. Nous pouvons servir avec obéissance. We kunnen dienen met gehoorzaamheid. Mais nous devons aussi servir en supportant les autres. Maar we moeten ook dienen en anderen verdragen. Servir Dieu dans la maison de Dieu. En God dienen in het Ce huis ne van sera pas God une chose facile. zal niet iets gemakkelijk zijn. Parce que chacun a ses humeurs. Want iedereen heeft zijn eigen karakters. Chacun a son... Bon, c'est ce que j'allais dire. En zijn eigen humeurs. Voilà, chacun a son caractère En iedereen heeft zijn karakters en et zijn son humeurs. tempérament. En zijn eigen temperament. Certaines personnes sont chaudes, En sommige mensen zijn d'autres warm. personnes sont plus douces. En de anderen zijn een beetje zachter. Certaines personnes sont promptes, En sommige zijn d'autres personnes sont krachtig. lentes. En anderen zijn Mais c'est tout cela ensemble qui forme l'équipe. En dat allemaal samen vormt een team. Prends la main de celui qui est à côté de En toi neem de hand van degene die naast u et zit. dis-lui, nous sommes de la même équipe. En zeg, we zijn in hetzelfde Nous team. sommes des partenaires. We zijn partners. Nous ne sommes pas des adversaires. We zijn geen tegenstanders. Écoute, l'ennemi, le diable, En de duivel voudrait s'aimer dans votre cœur zou willen zaaien in uw hart. des mauvaises choses, Slechte dingen. afin que tu voies ton frère Zodat je je broer kan comme un zien. adversaire. Zoals een Or, tegenstander. nous sommes la famille Maar de we Dieu. zijn familie, een gezin in God. En Joshua Moi zegt, et ma maison, en mijn gezin, nous servirons we zullen de l'Éternel. Heer dienen. Il dit, moi et ma famille, Ik en mijn nous gezin, servirons we l'Éternel. zullen de Heer dienen. Laisse-moi te dire que nous En sommes laat une mij famille jou en zeggen dat we Jésus-Christ. een gezin zijn in Jezus Christus. Ta faiblesse peut être la force de quelqu'un d'autre. En jouw zwakheid kan de kracht zijn van La iemand force de anders. l'autre est toi ta En de faiblesse. kracht van iemand anders kan jouw C'est zwakheid pourquoi la zijn. Bible dit que deux valent mieux qu'un. En te zeggen dat de Bijbel zegt dat twee meer zijn dan Il faut beter zijn dan supporter ton één. frère. Je moet jouw broeder verdragen. Je voudrais t'exhorter ce matin. En ik zou jou willen Il spreken faut deze ochtend. supporter ton pasteur. Want je moet jouw pastor Lorsqu'il te dira verdragen. allons ici En als hij zegt laten we daar naartoe et gaan. que ça sera du pili-pili, En dat het pikant zal zijn. oui, très piquant. En dat het heel pikant zal Lorsqu'il te zijn. dira allons là En als hij zal zeggen kom et laten que we daar là-bas il naartoe fera gaan. 40 degrés, En dat het daar 40 graden is. accepte de supporter En la vision aanvaard avec dan lui. om zijn visioen te zien. Alléluia. Amen. Laisse-moi te dire, En laat me jou lorsque zeggen, tu as choisi de marcher avec als je Jésus, gekozen hebt om met Jezus te tu wandelen, renonces à toi-même. dan laat je jezelf. Et qu'est-ce que tu fais? En wat doe je? Tu portes ta croix. En je draagt jouw Ah, kruis. je veux te dire quelque chose En ce ik wil matin. je iets zeggen deze ochtend. Lorsque tu portes ta croix Als je je kruis et que tu draagt rentres dans le camp de en l'ennemi, dat je in het kamp van ce de n'est pas toi vijand que l'ennemi gaat. voit. Het is niet jou dat mais de c'est la vijand croix qu'il ziet, voit. maar het is een kruis dat La hij Bible ziet. déclare En de Bijbel qu'il a beleidt effacé l'acte dat hij de actie dont heeft les ordonnances verwijderd. nous condamnaient. Dat ons Il l'a veroordeelde. cloué à la croix. Hij heeft het aan het kruis opgehangen. Ah, auparavant, En vroeger, tu marchais sans la croix. dan wandelde je zonder een Lorsque tu kruis. arrives à une porte, Maar als je aan een deur la komt porte te dit je ne te connais pas. en dan zegt de deur, ik ken jou Tu n'es niet. pas autorisé à rentrer ici. Dan mag je hier niet Parce qu'il a une binnenkomen. ordonnance. Want er dit was que toi, een bevel dat tu ne peux pas te jij marier. niet kan trouwen. Il y a une ordonnance. Er was een bevel Il dit que toi, dat jij dat zegt tu ne peux pas avoir des enfants. dat je geen kinderen kan Il y a krijgen. une ordonnance. Er was een bevel Il dit que toi, dat zei tu ne peux pas être heureux. dat je niet vreugdig kan zijn. Mais lorsque, Maar als devant la porte, voor de deur tu as la croix sur toi, dat je het kruis op jou hebt, l'ennemi se rend compte dan que kan de duivel l'ordonnance zien qui disait que tu ne pouvais pas être heureux, dat het bevel dat zei dat je niet cette vreugdig kon ordonnance est zijn, clouée à la croix. dat het aan het kruis is Et tu gekruisigd. portes avec toi le En symbole dat je het symbool de draagt la destruction de cette ancienne alliance. van het breken van de vorige verbond. Laisse-moi te dire En laat me jou que celui zeggen qui obéit à Jésus, dat degene die C'est la croix gehoorzaamt qui parle pour lui. aan Jezus, het kruis la spreekt croix voor va hem. parler pour toi au Het nom de kruis Jésus. zal voor jou spreken La in de naam croix va van parler Jezus. pour ta Het situation kruis au zal nom de spreken Jésus. voor jouw situatie in de naam van Jezus. Acceptons donc de porter notre croix En aanvaard dus om jouw kruis te en dragen. supportant nos frères. Om door anderen te verdragen. Commence par supporter ta femme aussi. En begin met eerst jouw vrouw te verdragen. Commence par supporter ton mari En également. begin jouw man te verdragen. Ah oui. Si tu es d'accord avec cela, acclame le En Seigneur. als je dat Actuellement, il faut servir en donnant
donnant le meilleur de toi-même. En ten vierde moet je dienen en het beste van jezelf geven. Vous savez, le monde cherche les meilleurs. En weet je, de wereld zoekt de beste. Le monde cherche l'excellence. De wereld zoekt de excellentie. Pourquoi à l'église on veut la médiocrité? Maar waarom willen we in de kerk dan dingen die Il niet zo faut goed zijn? l'excellence. We moeten excellentie hebben in het huis van God. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Je ne sais pas, peut-être que tu as étudié la comptabilité. En misschien heb je boekhouding gestudeerd. Ce que tu as étudié comme comptabilité En wat je gestudeerd hebt als peut boekhouding, servir à la maison de Dieu. dat kan helpen in het huis van God. Peut-être que tu as appris à éduquer les enfants. En misschien heb je geleerd om Ce kinderen que op tu te as appris voeden. peut servir à la maison de En Dieu. wat je geleerd hebt kan helpen in het huis van Seulement, God. ce qui vient du monde Wat van de wereld komt, doit passer par le moule moet door de molen de gaan. la transformation Van de verandering. afin d'être cadré par le Seigneur, Zodat het gekaderd kan worden door God. afin d'être façonné par le Zodat Seigneur. dat het gemaakt kan worden door de Heer. Rappelons que nous devons servir volontairement, En laat ons herinneren dat we moeten Avec dienen obéissance. uit vrije wil, met en gehoorzaamheid. supportant les caprices des autres En door anderen te verdragen. et en donnant le meilleur. En het beste te geven van Nous devons onszelf. servir sans discrimination. We moeten dienen zonder discriminatie. Nous devons servir sans We discrimination. moeten dienen zonder discriminatie. Alléluia. Amen. Vous savez, nous on a connu la guerre. Weet je, we hebben oorlog gekend. Et il arrive parfois que tu vois celui En soms komt het voor dat je ziet qui a commis un degene crime dans ta famille. die misschien een misdaad heeft gedaan in jouw familie. On a vécu une histoire. We hebben een verhaal geleerd. Un policier Een politieman qui a échappé à la mort. die de dood is ontsnapt. Mais avant d'échapper, Maar voordat hij ontsnapt ils uit ont de dood, tué, violé et tué sa femme. hebben ze zijn vrouw en kinderen verkracht en gedood. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et par la suite, celui qui l'a fait est devenu chauffeur. En daarna, degene die dat gedaan heeft, is chauffeur Le geworden. jour il a vu, En de dag dat hij quand il heeft a gezien reconnu, en dat hij hem heeft il a sorti herkend, son arme et il l'a tué. heeft hij zijn wapen uitgehaald en heeft hem Dans la rue, gedood. là. Op straat. Et il a dit, je préfère aller en prison. En hij heeft gezegd, ik ga liever naar de gevangenis. Parce qu'il s'était vengé. Want hij heeft wraak Mais genomen. la vengeance ne lui ramènera pas sa femme et ses enfants. Maar de wraak zal zijn vrouw en zijn kinderen niet terugbrengen. Quand tu as Jésus, En als je Jezus hebt, tu es capable d'aimer, dan kan je houden. même ton ennemi. Zelf van jouw Tu es vijand. capable de lui annoncer Jésus. Dan kan je hem Jezus Même si dans d'autres circonstances, tu l'aurais jamais Ook al fait. kan je dat in andere Mais à cause de omstandigheden Jésus, tu le niet. fais. Maar door Jezus doe je Il het. faut servir pour la récompense surnaturelle. En je moet dienen om een Et bovennatuurlijke cette beloning te récompense krijgen. surnaturelle, c'est la gloire de Dieu. En de bovennatuurlijke beloning is de glorie van God. Alléluia. Amen. Je vais m'arrêter là En simplement. ik zou hier willen stoppen. Disons-le ensemble. En laten we samen zeggen. Seigneur Jésus, Heere Jezus, je m'engage ik à te engageer mij servir om u te dienen. volontairement, Vrijwillig. avec obéissance, Met gehoorzaamheid. en supportant mes frères, En met anderen te verdragen. en donnant le meilleur de En moi-même, het beste te geven van mijzelf. sans discrimination, Zonder discriminatie. pour la récompense surnaturelle Om de bovennatuurlijke beloning te et krijgen. pour la gloire de Dieu. En voor de glorie van God. Si la parole de Dieu t'a fait du bien, En als het woord van God je je voudrais que heeft tu te tiennes gedaan, debout avec zou ik moi graag hebben dat je recht staat et samen en met baissant mij. la tête, prions En ensemble le laten we Seigneur. onze hoofden naar beneden kijken en laten we de Heer danken.